Het absolute summum onder de vouwwagens. Nou, dat is gewoon de Holtkamper Kite. Een superluxe vouwwagen die zichzelf kan opzetten en weer afbreken. Dat gebeurt op luchtdruk. Er zitten twee motoren in. Eentje blaast, waardoor de kite zichzelf uitklapt en opzet. En de andere zuigt alle lucht eruit, waardoor het nog een kwestie van aankoppelen is en door naar de volgende kampeerplek. Nou, en als je allemaal nog niet stoer genoeg is, dan kun je kiezen voor de offroad uitvoering van de kite. Gaaf als je zo'n dikke Land Rover hebt, een Land Cruiser. Maar hij staat natuurlijk ook super stoer achter een Skoda Yeti. Nou, en die Holtkamper Kite Offroad heeft niet alleen de uitstraling dat hij dwars door IJsland kan reizen, maar ook door Alaska of Brazilië of doe gek, de Trans-Amazonian Highway. Want dat kan hij ook. Tot en met rivierdoorwadingen aan toe. Nou, het verschil met een gewone, nou ja, noem het maar gewone kite. Het verschil is dat die offroad is voorzien van een aangepast alco-chassis met een offroad as. Maar hij heeft ook waterdichte lagers voor de wielen. Er zit een heavy-duty neuswiel op met vering en extra zware kriksteunen. 16-inch wielen en je kunt hem beladen tot, hou je vast, 1000 kilo. En de bodemvrijheid die is bijna een halve meter. En dat hebben de meeste terreinwagens nog niet eens. Hé Josse, hoe diep is dat IJsselmeer eigenlijk, joh? Misschien kunnen we wel gewoon oversteken. Bam, in een rechte streep van Harlingen naar Enkhuizen.